best wel een lange weg naar de mode toe. Internationale bedrijfskunde gestudeerd, gewerkt in het familiebedrijf, ook mijn grote droom. En altijd de mode als passie gehad en ook altijd in de mode gewerkt als bijbaan. En uiteindelijk toch besloten, moeilijke beslissing, maar om toch voor de mode te gaan en mijn grote droom en mijn passie na te volgen. Toen bleek dat Luc Jonge met dezelfde plannen rondliep en waren de krachten snel gebundeld en was Sketch snel van start gegaan. Ja, het was zeker een moeilijke keuze, maar wel een keuze die helemaal de juiste is. Want mode is mijn grote passie en er is niks mooiers dan het doen waar je passie ligt. Dus voor mij is dat de mode. En daar hebben je ouders ook volledig je in gesteund? Ja, uiteraard, ja. Nou, eigenlijk iedere dag. De geluksmomenten voor mij, dat is sowieso waar ik gelukkig van word, is iedere dag als ik weer aan mijn grote droom Sketch mag werken. En dat dan ook samen met Luc Jonge. Daarnaast ook heel veel geluksmomenten als er klanten komen die heel tevreden, gelukkig en zelfverzekerd met hun nieuwe items onze shop mogen verlaten. Ook bijvoorbeeld als ik op een feestje of een gelegenheid ben en ik zie mensen in een Sketch-outfit en ze zien er Sketchlicious uit, dan is dat voor mij een heel fijn gevoel, een heel mooi moment en ook hetgeen en het resultaat wat we nastreven. Dus dat is zeker weten Sketchlicious. Sketchlicious, dat is een nieuwe term? Helemaal niet, maar als iemand daar uitziet, een mooie sketch-items, Sketchlicious. Voor ons was dat eigenlijk ook geen vraag, omdat wij geloven in het feit dat als de vrouw komt winkelen, er komt de man mee, hij gaat bij ons gezellig zitten. Dat is de kracht die wij proberen de klanten te laten ervaren, een stukje beleving. Ja. Dus bij ons kom je gezellig binnen, of je nou wel of niet wil shoppen, lekker een kopje koffie erbij, even genieten van de sfeer, even bijkletsen. En op dat moment als een vrouw in passen is, heeft een man vaak ook zoiets van, ja, zo efficiënt als ze zijn. Nou, laten wij dan ook maar even kijken. En vice versa werkt dat ook wel zo. Ja. Dus voor ons is dat wel een krachtig item. Ja. Ja, wij geloven er wel in dat mode toch wel een platform is waarin je je eigen persoonlijkheid kunt versterken. Je presenteert jezelf aan de wereld. Dus het eerste stukje non-verbale communicatie wat je meedraagt. Ja. En daarnaast is het natuurlijk, als je dan gaat shoppen, dan is het bij ons niet alleen de items die we verkopen, maar het is de kwaliteit, de service en de beleving. Dus de kwaliteit in de merken die we aanbieden en de kledingstukken die wij kunnen samenstellen of samenzoeken voor de klant, zodat ze jouw persoonlijkheid reflecteren. Ja. Daarnaast de service, dat begint als je over de drempel stapt bij ons. Dat kopje koffie met iets lekkers erbij, maar ook de naservice. Het is heel vaak zo dat een mouw iets korter moet, een broek iets korter of net iets enger. Dat is allemaal geen probleem. En uiteraard, als je de items gekocht hebt, dan is ook de naservice bij ons van groot belang. En dat maakt ook dat wij daarin, denken we wel, ook uniek proberen te zijn. Het is zeker een zoektocht, maar voor ons voelt het niet echt als een balans zoeken. Nee. Of als je werk je passie is, dan is het eigenlijk ook niet echt werk. En het is zoveel plezier en het brengt je zoveel voldoening, dat wel af en toe een uitdaging is, maar zeker een uitdaging die we positief aanpakken. En waarin ik enorm ondersteund word door mijn partner en familie. Dus dat is fijn. Ondanks dat je niet in dezelfde branche zit, kun je toch met tips op ondernemersgebied elkaar helpen. Uiteraard, ja, zeker weten. Word ik enorm in ondersteund. Ja. Ik heb eigenlijk 2 ervaringen. In de bouw was die zo dat het zeker weten 80% van de keren zo was dat je toch een beetje een achterstand had, waarbij je moest bewijzen of je wel de inhoud en de kennis bevatte. Ja. En dan werd je ook wel voor 100% aangenomen. Ja. Bij de mode heb ik dat gevoel iets minder. Okay. Tuurlijk zijn er bepaalde afspraken en regels waar wij aan moeten voldoen en die wij moeten naleven en met leveranciers. En uiteraard is dat de basis van het vertrouwen die je schept. Ja. Maar ik zie het persoonlijk echt als een voordeel. Okay. Jong ondernemen geeft je toch een frisse blik, een open blik. Wij zien geen problemen met uitdagingen, we zien kansen. En wij staan nog met heel veel goede moed en een goede zin die uitdagingen aan te nemen. Nou, voor mij was het altijd zo dat ondernemen zeker iets was wat ik wou. Daar was ook de keuze van mijn studie op gebaseerd. Ja. Daarna in het familiebedrijf met die intentie. Toen toch de stoute schoenen aangetrokken en mijn grote passie in de mode gevolgd. En ik denk dat als je iets vindt wat je leuk vindt en waar echt je passie ligt, dat je dat zeker moet gaan doen en moet gaan volgen. Vooral heel veel goede mensen om je heen verzamelen
Want Ja, persoonlijk dat is denk ik belangrijk, dat alleen kun je vrijwel niks en samen kun je vrijwel alles.